Hallo kijkers en toekijkers, goed in je video. En dit is een Skyblock video. Dit is een map voor Minecraft 1.14. En dit is eigenlijk de gewone Skyblock wereld. Alleen met meerdere eilandjes waar je naartoe kan. De meeste mensen kennen wel de oude versie van Skyblock, de standaard. Maar ja, deze versie is nieuw sinds denk 1.13. Oh, we hebben zelfs Obsidian, daarvoor heb ik weer een portaal maken, maar ja, ik ben hier net weer thuis van een drukke week school. Het is nu vrijdag, nu ik het opneem en we hadden deze week testen. Deze week hadden we totaal 4 testen en er waren grote testen en van die 4 waren er 3 die goed zijn gegaan en eentje die wat minder ging. Wat ik kan doen in het begin is een crafting table maken. Die maak ik hier. En hoe gaan we onze cobblestone generator maken? Ik denk hier zou een mooie plek zijn. Oh ja, er zijn ook veel de advancements en denk ik hier ook aangepast bij deze skyblock wereld. Dus dat vind ik wel leuk. Lava, hier water, haal ik het blokje weg. En dan hebben we cobblestone. Goed dat we geen obsidian hebben, anders hadden we al onze farm verpest. Dit is dan onze eerste tool. En yes, een sapling. Als we geen saplings hadden, dan hadden we een serieus probleem. Wat ik ook nog kan doen is, wacht even tot ik 3 cobble heb. Nu krijgen we pas kobbel. Cobblestone generator is ook blijkbaar een advancement. Bel maken. Zo, die hebben we nu ook. En dan neem ik dit crafting table mee. Die plaats ik gewoon hier achter de cobblestone generator. Dit zorgt ervoor dat we gewoon kunnen door blijven hakken. De laatste dagen had ik het wel druk met school, maar nu heb ik die drukke periode achter de rug, dus ik heb weer zin om volop video's voor jullie te maken. Ik ga weer eens een upgrade maken, want dit gaat veel te traag. Zo, nu een stenen pickaxe. En dan zul je zo zien dat het hakken veel sneller gaat. Ik heb een plan om een cobblestone, om een mob spawner te maken. En ik had net heel lekkere spaghetti gegeten, alleen de saus was heel erg warm en nu brandt mijn tong een beetje, dus ik moet wel een beetje water drinken. De laatste dagen wordt het ook wel heel vroeg donker. Ik weet nog, ergens begin juli, toen ging ik nog vrienden buiten voetballen tot 10 uur. En vanaf dan pas ging het echt donker worden en nu is het al heel erg donker bij 6 uur. Oh ja, een waterpool hebben we nodig. Ik denk dat we naar het eiland zullen gaan en we bouwen met slabs. Hebben we echt niet meer buckets met water? Blijkbaar niet. Oké, dan kan ik hier nog planten. En het moeilijk meloen mag ook geplant worden. En een pumpkin. Die plant ik hier zeker. En dan weer koppel gaan hakken. De reden wat ik met slabs bouw is dat je dan meer kunt plaatsen. Het is wel gevaarlijk. 1 misklik en dan ben ik alles kwijt. Ah, dan wordt weer teruggelopen. Onze steentjes zijn op. We zijn nog niet eens halverwege denk ik. Ik weet niet wat jullie van deze skyblock map vinden, maar ik vind deze skyblock map heel erg geweldig. Er is zelfs een jungle boom. En er is ook een desert island voor cactus. Oké, tijd voor de nieuwe slabs. Ik ben benieuwd hoe ver we deze keer zullen geraken. Ik hoop dat ik daar wat water kan vinden. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal. Oké, we gaan dus teruglopen en weer maar hop koppel gaan hakken zeker.
zo. En voor dat ze bij hem op spawnen dat ze mij niet gaan aanvallen. En dan kan ik heel de avond, heel deze nacht hier gaan koppel hakken. Oh nee, brand. Oké, tijd voor de slaps. Lijkt behoorlijk zo'n challenge om Skyblock te spelen. Zonder dat je shift mag inhouden, want door shift kun je sneaken en dan zorg je dat je niet naar beneden valt. Maar als je dit spel gaat spelen zonder sneaken, lijkt wel een uitdaging. En wauw, toch ook soms vind ik het wel mooi hier deze wereld met al deze sterren. In België kun je niet echt altijd de sterren 's nachts zien. Oh, komen we rechts. Heel erg bijna. Is er water? Yes, er is water. Oké, maar dan wil ik hier stilaan afleveringen afsluiten. Dus oh nee, daar zie ik al een wat mobs die me willen aanvallen zeker. Dus zal het goed komen of niet? Je ziet het in de volgende aflevering van Skyblock. Hopelijk vond je deze video leuk. Laat er tips achter wat ik kan doen. Dan zie ik je weer terug bij een volgende video dus. Doei doei!